Ik ben Medina Schuurman en ik ga vandaag naar de Affordable Art Fair op het Westergasterrein in Amsterdam. En ik ga in gesprek met kunstenaars, galeriehouders, bijzondere mensen. Ik ben Ella Arps, ik ben eigenaresse van Galerie Arps & Co. Fine Art sinds 1902. En ik ben begonnen met het verkopen van kunst op een internetsite, arpsgallery.com. Ella, kan je wat vertellen hoe jij met de kunst bent begonnen? Dat is heel erg lang geleden. Erg jong ben ik begonnen met kunst te kopen. Kleine aanschaffen van een paar gulden. Ja. En waarvan ik kan zeggen dat er nu een aantal stukken tussen zitten die heel veel meer waard zijn dan ze toen waren. En hoe deed je dat toen, kunst kopen? Ik bezocht galeries. Ja. En ik maakte kennis met kunstenaars heel vaak. Ja. En die deden me dan ook wel een leuke prijs, omdat ik nog heel jong was. Ja. En steeds ben ik galeries blijven bezoeken en heb ik dan natuurlijk een smaak ontwikkeld die bij mij paste. Achteraf zeg ik, ik had een hele collectie natuurlijk, heb ik opgebouwd, ja, dat het een collectie is van de beelden uit het dagboek van mijn leven. Oh, mooi. Ja. Maar hoe deed je dat dan? Ja, dat doe je eigenlijk vanuit je hart. Ja. En je leert natuurlijk, je leest heel veel over kunst, ja, en over kunsttechnieken. Ja. Maar de keuze komt toch wel uit je hart. Past een bepaald beeld in jouw leven? Heeft het iets te maken met wat je ooit hebt gedaan? Ben je een zwemster, zal je eerder kiezen voor beelden, ja, met een zwembad. Ja. En het moet iets in je leven te zeggen hebben. En ik zie hier heel veel portretten, zie ik hier, ja, aan deze kant bijvoorbeeld. Prachtige natuurportretten, ja, met mensen daarop. Wat zegt dat over jou? Welk beeld van je leven is het? Natuurlijk heeft het heel erg te maken met Groningen. Ja. En dus ik ben ook in Groningen geweest. Het, ja, gaat niet erg diep. Het is Groningen. Ja. Het is groen. Het is lekker buiten. En het is even bezig zijn met jezelf en met je lichaam. Wat je in een bepaalde periode van je leven ook inderdaad doet. En dat zie ik daarin. En ik denk dat zij dat ook uitbeeldt. En wat maakt dit dan kunst? Het is de techniek op zich. En het is het feit dat ze dus een statement probeert te maken van hoe je met jezelf in de natuur bezig kan zijn. Dat maakt het tot kunst. En het is dus zonder woorden, er wordt iets in beeld gebracht waar geen woorden meer bij nodig zijn. Hi, ben jij Karin Heurman? Ja. Je hebt dit gemaakt? Ja, zeker. Oh, en hoe heb je dit gemaakt? Je zou denken dat het heel met een ingewikkeld mooie camera gemaakt is. Ja. Maar het is gemaakt met een hele simpele camera. Een pinhole camera, noem je dat? Een pinhole camera. Oftewel een gaatjescamera. Het is een doosje wat ik zelf gemaakt heb van karton, zwart karton. Ja. En daarin zit een heel klein minuscuul gaatje van 0,3 mm. En achterin het doosje stop ik een negatief. En op het moment dat ik een plaatje wat ik voor het gaatje heb zitten weghaal, yeah, dan start de opname, zeg maar. Yeah. En, ik belicht hem ongeveer 2 minuten. Dan doe het klepje er weer voor en voilà. Krijg je dit. Ja. Daardoor krijg je die soort diffuse. Wat voor effect heeft het als we hier nou zo eens naar kijken? Wat is dan het effect? Het is niet helemaal scherp. Yeah. En daardoor vind ik dat het een soort magisch, mystieke sfeer krijgt. Ja. Dat is ook mijn bedoeling. Ja. Heel mooi. Ja. Ja. En jij werkt altijd vanuit deze techniek? Ja, altijd. Al mijn foto's maak ik op die manier. Hoe lang doe je dat dan? Al meer dan 10 jaar. Zo. 10 jaar geleden ooit afgestudeerd. Ja. En voor die tijd was ik er al mee bezig, zeg maar. Dus het is ook een soort van verslaving geworden. Ik weet niet. Ja.